De douanebond staat niet achter de manier hoe het herstructureringsplan van de belastingen wordt uitgevoerd. Over dit plan heeft de douanebond vandaag een spoed algemene ledenvergadering gehouden. Bondsvoorzitter Joyce de Vlucht geeft in een interview met onze nieuwsdienst aan dat de leden van de bond wel staan achter een hervorming van de belastingdienst. Echter niet met de wijze waarop deze doorgevoerd zal worden. De Vlucht is van mening dat deze hervorming de douaneambtenaren wordt opgelegd, wat geenszins de bedoeling is. Dit kunnen we niet zo ondersteunen. We zijn sowieso, er is veranderingsbereidheid aanwezig bij de ambtenaren, maar niet op zo'n wijze. We hebben de vergadering gehouden en blijkt dat zeker 95% of meer van de dienst niet eens op de hoogte is dat er een herstructurering plan, dat er hervorming komt binnen die belastingen, inclusief de douane. Zeker 95%, eigenlijk moet ik zeggen 98%, is niet eens op de hoogte. We hebben ook gesprekken gevoerd met de Belastingbond, mevrouw Van Dijk, de voorzitter, en daar hebben we ook begrepen dat ook zo'n percentage niet op de hoogte is hiervan. Dus u begrijpt, zeg, men kan niet met een hele grote veranderingsproces komen. De ambtenaren zijn niet op de hoogte. En 4 oktober is het gepresenteerd aan de bond. Nadat wij uitdrukkelijk hebben aangegeven dat wij niet in de eerste plaats medewerkers zijn en dan bond. De bonden zijn belangrijk in het geheel. In die hele transformatieproces. Er is een presentatie gehouden voor ons. Dat eigenlijk voor ons niet op eigenlijk niet. We hebben niet een heleboel daaruit kunnen halen. Maar nadat ze het plan voor ons hebben opgestuurd, zijn we het zelf gaan bestuderen. En dan met die organisatiedeskundigen zijn we eruit gekomen. En ik mag zeggen dat we helemaal niet tevreden zijn hiermee. De Vlucht meent dat bij de samenstelling van het herstructureringsplan de bonden die vallen onder de belastingen niet zijn betrokken. Daarnaast heeft eigen onderzoek van de douanebond uitgewezen dat er gewerkt is met niet actuele rapporten om het herstructureringsplan samen te stellen.